Nou, hartstikke leuk dat je mee wil joggen, jongens, meisken. En iedereen die maar short. Ja, ik ben nu al op een heel bijzonder plak. Ik ben namelijk op Ameland. Feitelijk is hier echt heel weinig te beleven op het stuit. Hoe kwam je even om Nederloos te kepen hier op Ameland? Wat zegt u? Hoe kwam je even op het eiland om Nederloos te kepen? Ik weet niet, ik kan hem niet verstaan. Nee. Je verstaat het net? Nee. Nee? Kom je uit Friesland? Nee. Nee, waar kom je vandaan? Uit Brabant. Oh. Ja. Oh, ik denk u ziet er wel het Fries uit namelijk. Echt waar? Ja, Zie ik het Fries, hè? Wat Als je zegt fris. Als je Ja. zegt fris, dan snap ik dat, maar Fries Dat is wat niet, hè? anders Maar ik natuurlijk. zie hier heel weinig mensen hier op Ameland. Maar u bent hier wel naartoe gegaan. U dacht het moet Ja, toch ja, maar, Koen, ja, ik ja. ben hier nog nooit geweest. Dus we zijn Nee. gaan eens een weekje Ameland doen. Nou, en hoe is Prachtig het? weer. Prachtig weer. Ja, En maar, ja, het is hier hartstikke leuk. We maar treffen weinig mensen, hè? Ja, Ja, we weinig treffen mensen. het gewoon. Ja, maar ja, dat is overal zo, hè. Ja, vind je dat geen probleem? Ik vind dat geen probleem. Nee? Nee, waarom? Jij wil meer een reuring hebben. Ja, ik wil meer reuring. Ik vind die wat rustig hier. Ja, Ja, nee, De kroegen moeten open. Feest. ja, Dat is ja, maar ja, overal- dat dat is is overal overal rustig zo, hè. tegenwoordig, Dat is niet anders, hè. De laatste tijd is het toch over. Ja, overal is het rustig, hè? Ja. Dat is overal rustig. Maar hè. dat Ja. maakt is niet anders. uit. Nee. We blijven, De we blijven drukte, de gewoon drukte doorgaan. komt weer wel een keer. Ja, u houdt wel hoop? Jawel. Ja. Je Oh, moet oké. ook positief Komt blijven goed. denken, Komt dan komt goed. het goed, hè. Nou, gelukkig. Maar het Fries verstaat u dus niet, begrijp ik. Ja, Nee. We hebben wel Friese kennissen. Ja. In de Sint-Anna-parochie, maar... Oh, nou, dat is anders ook wel... Nou, dat is- nee, maar... Fries ook. En ik heb Zuid-Laar in dienst gezeten tussen de Groningen, de Drenthe en de Friese. Ja? En dan Als kom je uit Brabander? Brabant. Daar verstaat er geen barst van. Nee, hè? Dat is wel jammer. Jammer, hè? Toch? Vindt u niet? Wat zeg je? Vindt u dat niet jammer dat u niet verstaat? Nou, toen wel. Toen ik dus in Zuid-Laren zat, anderhalf jaar. Ja, dan kun je het wel volgen. Maar dan verwatert dat weer. Ja, oké. Omdat je het niet bijhoudt. toen kon u het wel volgen. Toen wel. Ja, ja, toen ja, ging toen het was je- goed, maar... Ja, toen was je ook nog jonger, hè. Toen was je ook nog jonger, hè. Maar u gaat hier een nieuw horloge kopen hier op Ja, Ameland? nou, ik zei, oh, hier, we gaan eens hier even kijken. Wat zeg je? U gaat hier een nieuw horloge kopen Ja. hier in Ja, maar Ameland? je moet ook de mensen laten profiteren van dat wij hier zijn, hè? Ja, ze brengt het geld hier naartoe, zou ik maar zeggen. Ja, dat mag er niet uit. Ik heb toch verder niks. Boeien, je komt hier ook uit Nes? Nee, ballen. Balm? Oh, je komt niet uit Nes. Wat is nou mooier? Is Nes mooier of Balm? Ballen. Ja, Balm. En waarom is Balm mooier dan Nes? Omdat ik daar woon. Oh, dat is het. Dat is de enige reden? Ja, dat is wel de belangrijkste reden. Ja, hè? Is dat niet genoeg dan? Ja, wat mij betreft wel. Maar praten jullie hier ook Fries of niet? Nee, want ik kom oorspronkelijk niet van Of bent u Ameland. Oh, u bent geen Amelander? Nee? Nee, Alkmaar. Maar hoe komt u dan op het eiland terecht? Is dat wel leuk? Ja, aangespoeld. Ach, oh, ach, ja? Aangespoeld. Ja, nee, het is hartstikke leuk. Oké. Ook om te wonen? Ja, U woont hier ja. gewoon permanent hier? Ja, ik woon permanent samen met de vrouw. Mijn vrouw is trouwens wel Friesin, want die is in Leeuwarden geboren. Oh. Dus ja, dan blijf je Fries natuurlijk. Ja, nee, dan ben je Dus ook die een is beetje redelijk Fries dicht nu, bij hè? huis dan. Ja, snap ik. Nou, hartstikke mooi. Ja, ik ga weer Succes. verder met boodschappen. Succes in Balm, hè? Nou, goeiedag even. Hallo. Je zit hier mooi even op baantjes, ook hoor. Ja, even koffie drinken. Je geniet je er even van? Ja, dat is zeker weten. Het is mooi weer. En kom je hem hier dan van Ameland of net? Nee, zeker niet. Zeker niet. Dan, Nee? dan heb ik de taal wel gesproken. Ja, dat is weer. Je praat net Fries. Nee, daarom. Wat is dit voor taal? Drents. Oh, Drents. We komen Ja. uit Nieuw-Amsterdam, Nieuw-Amsterdam. bij Emmen in de buurt. Ja, daar heb ik wel eens wat van gehoord, ja. Ja. Nieuw-Amsterdam. Dus eigenlijk beter dan de Amsterdam eigenlijk. Nieuwer. Het is niet echt nieuwer. Nou, en hoe is het hier op Ameland? Ja, prachtig. Alleen je kunt nergens wat eten. Nee, dan hebben we de viszaak toch weer daar. Ja, we hebben hier een kop koffie gekocht. Oh zo, oké. Ja, dan ziet me nog natuurlijk even. Ja, Maar is het dan wel leuk om hier te wezen, dat je zo wat rustig is? ja zeker. Zeker. Onze zoon woont hier, hè. Oh, oké. Die werkt hier op een vakantie. Je bent gewoon even op bezoek bij uw zoon. Nou, Nou ja, we zijn appartement. Ja. Wat, sorry? In een appartement. Oh, een appartement. Oh, Ja. ik verstond, we zijn appartementen. Ik denk, nee. Een appartement. Bent Oh, u appartement. Bent u zelf Ameland? nee, ik ben geen Ameland. Nee, ik ben een Fries. Oké. Ja, ik weet niet wat elkaar tegenspreekt, maar... Waar zijn die opnames voor? Nou, ik heb een YouTube-kanaal, dat heet De Frieske Vlogger. Oh ja. En dan ga ik wat door de provincie, dan vraag ik de mensen, ja. Oh, zo. Vraag de mensen gewoon wat dingen. Ja. Gewoon leuk, even spontaan zo Mag hier. jij wel leuk werk, of niet? Ja, hartstikke leuk werk. Je ziet het al, ik ben buiten en het is prachtig mooi weer. Ja, kan niet mooi. Nee, ik kan niet mooi, nee. Maar is het leuk in Nieuw-Amsterdam? Is het de moeite waard om daar ook een keer naartoe te gaan? Dat is best een mooi dorp. Ja? Wat is het mooiste dat Nieuw-Amsterdam te bieden heeft? Nou, we hebben een Van Gogh museum.
Van Gogh Museum. Jazeker, en Van Gogh restaurant. Van Gogh heeft een extra aantal weken op Amsterdam gelogeerd. Ah, Dus heeft ook in de buurt van Amsterdam ook heel veel schilderijen gemaakt. dus dat was genoeg om een heel museum eraan te wijden. Ja, nou, museum. Maar ja, we zijn wel in zijn kamertje geweest, hè? Ik bedoel, Oh, zo, hij heeft daar ook... maar het dekbed wat daar op bed ligt, dat Ja. is van mijn grootouders. Oh ja? Ja. Daar heeft Van Gogh nog onder gelegen. Onder een dekbed van Nee, de grootouders. Nee, Oh. dat heb ik nu geleend, omdat dat zo oud was, weet je. Oh, Ze zo. moesten wel even weer... Ja, op die manier. En wat gaat u vandaag wel doen hier op Ameland? Nou, we zijn op de fiets, dus we gaan een stukje fietsen. Ja. Sta blijven. Ze praat ook tegen de hond hoor. Sorry? Ze praat ook zo tegen de hond. Ik denk, het is tegen de hond. Als ze tegen u dacht u. Ja, nou, ik weet het. Ik denk, wat gebeurt er hier? Ja? Is het uw hond? Dat is mijn hond, ja. Oké. Ja. Ze is meer van zichzelf dan van mij hoor, Daniel. En hoe heet deze hond? Dit is Femke. Oh, Femke? Femke, ja. Een E. Ja. Oh, dat is wel een enthousiaste hond, hè? Ja, dat is een superhond. Ja. Oh, een superhond. Een Een superhond. superhond. Het Het is een mix, zoals ik al zei, van een slabij en van een toes. Ik kan er weer niet opkomen. Is erbij en een Labrador. En een Labrador. Denk Hoe kan dat nou? Oh ja. Maar dat kun je ook zien aan de pootjes. Hè. Er zit een witte vlek voor de buik. Oh ja, joh, dit is een apart... nou ja, het is geen apart ras natuurlijk, maar het is gewoon een Labrador en als het erbij is zijn elkaar tegengekomen. En kijk dit als Dan resultaat. krijg je dit dus. Hé, oei. Oh kijk, ik kan nog koffie. Wat voor hond is dit nou? Gouden doedel. Een gouden doedel? Ja. Hallo. En hoe heet deze hond? Vreed. Hoe? Vreed? Freek? Hey. Oh, die schrikt ervan. Je bent bang voor camera's. Ja, misschien. Ja? Nou, had ik eigenlijk wel een beetje het idee op Ameland dat het een beetje een, ja, ik heb het idee dat het een beetje een hoeneiland is. Ja, Het is hier een fantastisch hondeneiland. ja Hij maar... kan volop vrij lopen. Dus het is, en hij heeft al ruzie gemaakt met één hond en nu gaat hij met een tweede hond. Oké. Ja, heel even. Hij zal maar geen ruzie maken. Maar. Er zijn heel veel honden hier op het eiland dus. Ja, er zijn heel wat honden. Ja. Die kunnen hier loslopen. Dat is wel gezellig. Hè? Maar is dat handig dan voor als je een hond hebt, van dat hij even los kan? Ja, dat geeft wel een extra gevoel. Hè? Ja. Een extra gevoel. Hè? Dat is, en hij is heel gezellig. Dus ja, wat dat betreft is dat prima. Oh, nou, tegen mij lijkt hij wel redelijk aardig Ja. te zijn, hè? Dat is weer de andere honden waarschijnlijk die wat... Hij heeft ook geen reporters aan. Nee. Oh, gelukkig man, want dat, Nee, dat is hij de is laatste tijd ook een hij is beetje... hè, dat, Actueel, hè? Hij is Heel actueel, ja. Ja. hij is niet heel christelijk hoor wel. Ja, hij is Of wel? christelijk. Ik op Ameland wil schilderen, zat te zien. Wat zei je? Ik zei, ik op Ameland wil schilderen, zat te zien. Ja, zeker. Hier moet ik eens zien onderhouden worden. Ja, we gaan mooi water bij. Hè? Ja, maar mooi waar inderdaad, ja. Maar kom je dan ook van Ameland of niet? Nee, dat niet. Nee? Dan kun je gewoon heen hier We de schildering. We komen van de andere kant van het water. Ja, je komt van de oorkant van het wetter. Ja, hier voor het dwarshoer, hè? Ja. Marm. Een mooi putje zijn we dan net. Ja, zeker. Je maakt dat ik hoor, zit je op de eiland binnen? Ontwerp? Nou ja, je gaat hier natuurlijk altijd wel een beetje vakantiesfeer, hè? Ja. Dat wel. Tenminste, de meesten ben altijd verloren en een praatje en zo wat hennen. Ja. Dus in die zin is het veel altijd wel prettig werken. Ja, maar ja, dan ga je dus die vakanties zweven, maar dan ben je zelfs ontwerp dus. Ja, oké, maar ja. Er moet al wat ballen op een plank komen, hè? Ja. Dus ja. Wat vakantiegevoel, en dan ken je het niet te vanzelf. Ik zou zelf bereik zo hebben. Ja, daar ben je direct natuurlijk. Ja. Ja, en we hebben het van. De Frieske Vlogger, dat is een YouTube kanaal. Oké. Zo ren ik wel door de Frieske Komt dwarven. u de waarden dan? Ja, kom je de waarden. Ja, van maak ik er wel zo'n. Ja. Komt ook in de waarden dan. Nee, ik krijg verteld Ja, dat hoor, komt van verder. 100 of... Van de klaai, hè? Wat kwam jij dan? Marm. Oh, Marm. Oh, Ja. dan gaat er heen erin, ja. Of Bidel erin, wat zei je. Ja. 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 Dus, En elke dag in Ameland daar. nou, we zitten nou... we zitten altijd oerel en nergens, maar we zitten hier ook regelmatig. En ja, normaliter dan... maar we vat seizoen, maar de boel er weer de piek van voorstel natuurlijk. Ja. Maar, dus we zitten hier een beetje, nou ja, dan ben we bijvoorbeeld weer, je werd 12 weken en dan ben we weer 4 weken aan de wal, zeg maar. Ja. En een beetje wisselend, zeg maar.
Dus ik wil vroeger ook wel schilder worden, maar ik zie nou waar het misgang is bij mezelf. Oké, en dat is. Nou, ik kon net praten en werken tegelijk. Oh, zo. Ik praat te vol, maar hoor, meestal die kan ik wel van het werk afhouden. Ja. Dus ik kost ze net ook meer dan dat ik opbracht. Ja, nee, dat is... Hey kerel! Wat zou je had collega van mij geleden traten maar net de oorhaan krijgen. Hè? Dus ja, dat zit erin hoor. Ik zal nog even naar het strand daar, want ik moet nog even een paar dronebeelden maken voor een opdracht. Waarom ik hier nou ben. Ik ben nou voor een opdracht en dan maak ik nog dronebeelden voor mij. Dus ik denk van nou, dan kan ik het mooi mee combineren. In de vlog, ha, goeie. Je ook hier naar het strand daar? Ja, heerlijk net. Wat een praten waar. Meestal ben je lekker aan het werk hier. Mooi waar, hè? Mooi waar aan het werk, hè? Zeker, heerlijk. Mooi waar. Oh, ren ik op fietspaard? Ja. Ja? Nou, dat zie ik net terug. Dan ben ik meestal in de tuin bezig hier. Wat een activiteit hier op Ameland hier. Wat een activiteit, bro. Iedereen had je heel door, joh. Zo zei ze, er wordt een toeristisch gebeuren hier, dus ik ben net vol toeristen in het westen, maar blijkbaar werkt dat hier nog best aan net. Het is een bulkje van geld, jong, hier op Ameland, joh. Massa's even zien hier. Met verhuur, hier rekken we, machine. Hartstikke druk hier. Ryan Dik staat hier te wachten op een fietsje. Denk ik al net. Hè? Dus ik zei Ryan Dik hier te wachten op een fiets, alweer een fiets. Ja, maar dan moet wel wat gebeuren. Er moet wat gebeuren, wat er gebeuren dan? Ja, een beetje geld verdienen. Weet je geld, wat ben je over met? Nee, ik doe net alsof. Oké, Joost zei van ik ben heel op het hier. Ja. Ik ben een figurant. En wat bent u aan het doen dan? Ik moet filmen, ik ga een videokanaal op YouTube. Ja. En dan maak je filmpjes in Friesland. Nou, leuk man. Ben je ook een Fries? Kan Fries of net? Ik ben een Amelander. Dan ben je gewoon Fries, hè? Dan ben ik wel een beetje Fries natuurlijk. Maar viel je ook Fries? Nou, meer Amelander hè? Ja, hè? Dat is een sterker gevoel dan het Fries wezen. Ja, natuurlijk. Ja, dat weet ik, hè? Ik ben Fries, ik ben een Amelander. Ja, ik weet het net. ik ben Amelander. Ja, hè? Ja. Maar praat je ook Fries dan of net? Nee. Nee? Nee. Helemaal net? Nee. Ik heb nooit bezocht. Nee. Nee. Hey, sorry. Ja, dat is toch wat. Ja. Maar ik heb begrepen dat Ameland tot de 12 graden lag dat ik helemaal in Friesland weer. Weet ik niet. Wat is dat niet? Nee, ik ben nog maar 30, dus Wie is er net de dat waak ik nog niet. Hey. Nee, ik niet, ja. Maar ik zul weer verder, want ik heb handel. Oh, handel. Ja, was wel handel. Succes hè? Ja, doe ik succes, hè? Ja, hey. Zit met de handel. Hoi. Hotje in hè? Ontje in. Ja, tjoh. Die ken wel. En dan moet ze me toch maar even aan, want ik kreeg zo'n hit op een holle, maar die moet ze. Zo waar met je gewoon. Hey. Ja, ben je een Amelander dan net? Ben je een Amelander? Nee, Nee, daar kom je ook bij dan? maar ik weg hoor. Ja. Staphorst. Staphorst, dan ben je wel 4 uur de richting. Ja, zeker. Ja, niet lopen. Nee, dat klinkt wel. Nee. En wat doe je op het eiland? Ik loop wel lange afstanden, maar Oh, niet zo. en wat brengt u op het eiland? Waar? Wat brengt u op het eiland? Een beetje vakantie, ja. Op vakantie? Ja. Is de Staphorst niet mooi genoeg om vakantie te vieren? Ja, wel, maar als je alle dagen er bent, vooral in deze tijd, is het weinig mogelijk. Ja. En momenteel is het zo, als je met de boot overgaat, normaal gesproken, we komen hier heel vaak. En normaal gesproken dan laten we de auto altijd aan de andere kant staan. Zeg maar in de hoogte. Ja, ik weet het. Dan ben de fietser hier. Maar ja, waar moet ik nog rennen dan? Nee, walvis. Walvis. Hai! Waar moet ik nog keuren, hè? Dat is de vraag. Dat ken je net, dat mag ik op een dik of zo. Jongen. Mevrouw, weet je ook toevallig? Nog een keer op het fietspaard, maar mag ik op een dik rennen of mag ik op het fietspaard rennen als renner, als kuierder? Op fietspad. Fietspaard, hè? Ja. Ook gevaarlijk. Ja, vind je dat? Ja, vind je net? Nou ja, dichteraan hè. Gewoon rechts houden. Gewoon rechts houden? Oké, bedankt voor de tip. Oké, succes, hoi. Je had de putterek even nu dan net. Pijn in de benen. Pijn in de benen? Pijn in de benen, dat ben ik niet gewend joh. Nee? Nee. We hadden een elektrische fiets moeten nemen. Ja, die is toch prima? Ja, ik ga prima huis. Pijn in de benen. Denk ik, we hadden een elektrische fiets moeten hebben. Nee, dan worden ze nog, dan worden de benen nog slechter. Ja, uiteindelijk wel. Maar ja, in het kort
moet het zeggen? Nee, ik heb Korte de termijn is het makkelijker misschien. tijd. Nee, korte termijn succes, dat is niet goed. Nee? U gaat echt voor de lange termijn. Precies. Vandaar ook nog gewoon... Maar ik zie iedereen eigenlijk met een elektrische fiets hier, hè? Wat zeg je? Ik zie eigenlijk bijna iedereen met een elektrische fiets Ja. hier fietsen hier. Kijk, dan gaan ze weer elektrisch. Lui volk. Hè? Lui volk. Ja, allemaal lui volk hier ook. Elektrisch denk ik, toch? Nee, die niet. Nee, dit is gewoon weer op mijn... Nee, die wel. Ja, wat vindt u daarvan? Luiaards. Ja? Des duivels. Zo, ja, hoe is fiets? Ik zal hem tanken hier allemaal die fietsen. Ja, denk erom. Ja, inderdaad, ja. Oh, hier. Kiwi fietsverhuur. Ben je dan familie van Annemarie Kiwi dan net? Annemarie Kiewit? Ja, uit Ballum. Nee, ben ik geen familie van. Nee, de familie Kiwi, Willem. Ja, die ken ik wel. Willem en... Tegenover de Welkoop wonen ze. Oh ja? Ja, dat weet ik wel. Dat weet ik net. Ja, dat weet ik wel. Dat weten wij weer. Ja, dat weten wij weer. Oké. Maar ben je een Kiwi? Nee. Oh, je bent zelf een Kiwi? Nee. Oh, want je Kiwi, fietsverhuur Kiwi. Nee, dat is ook wel waar. Hoe fietsen is dit Kiwi? Ja, klopt. En trouwens op je shirt trouwens ook. Ja. Hij werkt er. Ja, maar je bent zelf een Kiwi? Nee. Hij heeft de meest voorkomende achternaam hier. Ja, dat Wat is dat dan? Mets? Ja, dat is wel. Ja? Ja. Oké, je bent weer een Mets. Ja, klopt. Is toch even wat? Iedereen hier haast hetzelfde. Nou ja. En mijn vrouw is ook een met, dat is weer familie van hem. Ja. Nee hoor? Ja. Gaan we een vers bloed mee beginnen? Jazeker. Ja, een klein beetje. Ja, nee, mijn moeder was ook een mens, dus dat maakt niks uit. Ja. Er komt ook bij een Mets, want dat is een heel Franse naam zo steeds, hè? Komt uit Duitsland oorspronkelijk. Ja? Ja. Mets leidt in Ja, Frankrijk. maar die mensen die komen goed weg, maar dat is een andere tak. Maar joh, kom je ook van Ameland? Nou, mijn mem. Mijn mem was een mens, dus. Ben je een Amelander? Nee, niet van oorsprong, een Boswaarder. Oh. Dus, Wijn je weer op Ameland? Ja. Dat boel. En wat had je dan besloten om je naar Ameland te wijnen, te gaan? de vrouw. De vrouw? Die moest van een vrouw? Nee, die wonen hier. Oké. Maar ik was steeds gekend dat die vrouw naar Bolsward dan moest, toch? Nee, dat was je veel te mooi. Ja, hè? Ja. Je had wel voorsteld? Nee. Dat was niet jou net al... Nee, ik hoef niet meer terug. Nee, hè? Nee. Nee? Bolsward is ook wel mooi. Ja, maar ik ken in de stad heb ik niks te zoeken. Nee, hè? Nee. Die wat rustig weer. Maar wie ben je ook van? Ik ben een Frieske vlogger, ik ga een kanaal op YouTube. Oké. Ja. Nou, bijzonder. Ja, toch? Ja. Ja, dat is echt heel bijzonder. Hij is wel mooi weer iets zocht Ja, vandaag. dat zeker. Ja, ik denk dat je heel mooi waar is. Ja. Je hoeft ook niet te wijzen, neer. Daarom. Het schijnt dat je meer waar is, dat je niks doen. Nou, dat weet ik niet. Nee? Elk jaargetijde heb je charme hier hoor. Is er wat hoor, dat je een beetje gries is hier? Is Ja, hier tuurlijk ook? wel. Ja, zeker. Ja, En hoor. wat is nog het mooiste hier op het eiland? Als je zei van de meesten komen naar Ameland, wat mij dan zeker zien gaat. Het oert, hè? Oert? Ja. Het leidt aan de oostkant of aan de westkant? Ja, maar de oostkant. Het natuurgebied. Ja, hè, dat is het Ja, Walhalla. het natuurgebied is heel mooi. Maar ja, in Holm heb ik mooie natuurgebieden, dus Oerl is mooi eigenlijk. eigenlijk wel. Dag Jannie. Ja, het is blijkbaar een winkelkarken, maar een tafel erop. Ook het station. En dan kun je een bistingen. Toch? Ja. Wat hebben we dit? Wat is dat? Koffie. Ik zou zeggen, wat aparte koffie dit. Tarwegras smoothie. Tarwegras? Smoothie. Maar Zo is nemen het- ze het. En dit is druivensap. Maar is dit nou een goede oplossing, zo? Zo'n karken? Ja, heel veilig, genoeg afstand. Ja, hè? Ja. Ja, oké, je kan met z'n bijna rondstingen, maar... Kun je nog maar rieden dan? Wat is Ja. het idee dan? Ja. Oh, je zet dat kopje erin? Ja. Ik ken het niet, hè? Dan kun je heen en weet je wel. Ja, met gewoon een beetje voorzichtig Ja, wezen. Maar denk erom, ja. Ik wil je net beroven van al het lekkers. zo, als de zon dan ergens oors is, dan kunnen we hem even Oh, verzetten. zo. Ja, dan kunnen we natuurlijk in verzetten. Want we Stillen worden in de we scène in stingen. Ja, Tjoe. maar er zit alleen nog geen rem op. Nee, maar moet je niet aan. Dat is er niet fort. Nou, dat is een oude karken, dus die zat stroef, dat die waarschijnlijk net heel goed. Nee, dat gaat best wel goed. Oké, want ja, dat is op zich net volle hier natuurlijk, hè. Dan is dit wel een alternatief natuurlijk. Prima alternatief. Ja. Hey, proost. Je neemt het er even van? Ja. Ja? Lekker hoor. Moeten we ook Fries gaan spreken? Ja, ken dat? Nee. Nee? Nee hoor. Waar komen jullie wij dan? Wij komen uit Groningen en Drenthe. Uit Drenthe? Nee, allebei uit Drenthe. Allebei uit Drenthe, ja. Ja, maar oorspronkelijk Ja. uit Amsterdam hoor, in een ver verleden. Oh, maar jullie zijn verhuisd naar Drenthe?
via Drachten naar Drenthe. Of via Drachten zelfs ook nog? Nou, Ja, Nee, mogelijk hè? Ja. En ik kom uit Limburg, dus dat is nog even verder weg. En dan naar Drenthe toe. Allemaal vanwege het werk. Ja. Of vanwege het werk? Oh, wat voor werk dan? Werk van de echtgenoot, hè? Ah, en wat deed hij dan? Mijn man werkte bij Philips. Of Philips? Oh, in In Drachten Drachten. natuurlijk, ja. En voor mij was hij arts. Maar ja, goed, toen zei iedereen waar ligt Drachten? Nou, dat wisten we eigenlijk amper zelf. Dan praat ik over 1969 hoor. Maar het Fries nooit echt aangeleerd daar in Drachten? Nou, Weken. Wij woonden in een nieuwbouwwijk. Ja. En er woonden allemaal import. Allemaal mensen die vanuit Eindhoven naar Drachten kwamen bij Philips te werken. Oh, ja, natuurlijk, vanuit Eindhoven. Dus ja. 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 Oh, ja. En mag ik eigenlijk vragen waarom? Ja, hoor. Waarvoor dit is? Dat Ik het heb niet een YouTube-kanaal. Dat heet De Frieske Vlogger. En ik maak video's. Ik loop gewoon eigenlijk wat door Friesland heen. En dan vraag ik de mensen een beetje waar ze mee bezig zijn. Frieske en dan wat nog? De Frieske Vlogger. Vlogger. Oh, vlogger. Vlogger. Ja. Kent u het wel? Het fenomeen vlogger? Ja, blog en vlog. Ja. Wij doen daar niks mee. Wij zijn Nee, maar eigenlijk zou u toch toestemming moeten of vragen? Of deed u nee? Nee, ja, ik heb wel gevraagd of ik mocht vragen. Ja, eigenlijk wat wel. vragen, maar ik bedoel niet voordat wij op, weet ik veel wat, op een Instagram... Nee, Instagram niet. Nee, YouTube. Alleen YouTube hoor. Nee, oké. Hallo, mag ik u het vragen meneer? Ja, uiteraard. Ik maak een video over het Joop Edesbankje. Bent u er bewust van dat u op het Joop Edesbankje zit? Nee, uiteraard niet. Nee hè? U bent niet bekend met Joop Ik Edes? weet niet wie Joop Edes is. Nee hè? Nee. U zit hier gewoon geheel onbewust op het Joop Edesbankje. Onbewust, totaal onbewust. U dacht niet van ik zie hier Joop Edes staan, ik ga op het bankje zitten. Nou, ik had lekker visje gehaald en Oh. dit was het enige bankje wat vrij was. Ja, nou, dat is ook een reden om hier te gaan zitten natuurlijk. Best simpel toch? Ja, inderdaad. Ja. Want ja, Joop Edes hè? Wie is Joop Edes? Nou, dat weet ik ook niet. Oh. Dat staat hier zo prominent, Joop Edesbankje. Ik heb ook geen idee. Dan mag ik even zien. Oké. Ik wil er niet op. Nee, dat zie ik. Ja, oké. Nou ja, vond je het nou een leuk filmpje door een toem omheen? Hoe is het meer zien? Abonneer je dan op de Frieske Vlogger. Ja, zeg het maar even tegen Sjouke dan. Tegen Sjouke zeggen dat... Oh, jij heet die Sjouke dan? Wat een mooie Friese naam ook. Sjouke. Ja, Hè? Sjouke. Sjouke. Het Anna-parochie. Sint-Anna-parochie. Sjouke uit Sint-Anna-parochie. Uit sint Ja, nou Sjouke, hey, geniet ervan hè. Veel plezier hè, hoi.